de stem die in din het, de melodie die staat en net weer stopt. Luister, oh, naar de melodie in mij, de kist erop vertrouwen, als het worst. Oh, het is hecht niet dat mijn 3 minuten komen. Ze staan altijd op het tweede plak. Nog ben ik hoe een beurt, kan langer nog wachten, dus luister.